Hele goede avond, beste volleyliefhebber. U kijkt naar een volgepakte sporthal. Vauban in Meen, ook wel de hel van Meende genoemd. Speeldag 7 in de Euromillions Volleyleague. En een hele mooie affiche op deze 11 november op een wapenstilstand. De West-Vlaamse derby tussen thuisploeg Parky Meene en de kampioen van de jongste 5 seizoenen. Dat is nog altijd Knak Roeselare. De sfeer zit hier al heel goed in de kleine, maar heel gezellige zaal. Waar het wel eens kan branden. En daar hopen we vanavond op een hele goede wedstrijd te zien zullen krijgen. Het zijn twee ploegen die het uitstekend aan het doen zijn in de competitie. We kunnen er eens de speeldag bij nemen. Mazeik en Kiebertijn speelden de afgelopen dinsdag al 3-1. Werd het daar voor Mazeik. Soersel verloor gisteren thuis tegen Lindemans Aals, die een beetje revanche pakte voor de uitschakeling in de beker. Vanavond is er ook nog een Haaslode Leuven tegen Gent. Maar wij gaan kijken naar Meene tegen Knak Roeselare. De uitschieter van deze zevende speeldag. Dit is de stand. Met sinds gisteren dus een nieuwe leider. Gedeeld leider Aalst met Roeselare. En we zien Meene op een vierde plaats. Dat is een heel knappe positie voor de West-Vlamingen. Zij mikken op meer, ze mikken hoger. We kunnen vanavond dus naar plaats 3 opschuiven. De nadelen dan van Mazeik. We gaan even voorbeschouwen. Wat kunnen we doen met de coaches van beide ploegen van Roeselare en zeker ook die van Meene. Radko Peris, derby time against Roeselare tonight. Is this the most important game for Meene? Well, most important is not most important, but one of the important match. Yeah. Now we have 6 days. 6 days of the championship who passed, so we know a little bit teams in the championship, so we know when we can put ourselves. And this is for me, Roeselare is always hard to play, and I hope it will be a good match today, and we will see where we are also with that team. So we take a place a little bit ourselves in this championship. Are you happy with the level of your team so far? We play good, there is match what we play good, there is match what we play less good, but we win, so that's most important. For me, it's most important that when a team don't feel really good, that you present some good match, that you show minimum and that you win the match. So it was like that until now, so I hope it we will continue like that. Steen van Meningen, zijn jullie klaar voor de helft van Meningen? Uiteraard, leuke zaal. Iets bijna dan normaal. En dat om die af en toe lijkt te zakken. Maar altijd een hele leuke sfeer, dus waarom niet? Is de nederlaag tegen Mazeik, die 0-3, is die al verteerd? Ja, ik denk het wel. Kijk, je moet er naar uitgaan dat we daar een mindere partij hebben gespeeld. Mazeik heeft die dag een goede wedstrijd gespeeld. Ik denk ook een van hun betere wedstrijden tot nu toe. Stel die wedstrijd ook echt nodig om nu die Champions League-campagne ervoor om eigenlijk goed af te werken. Ze hebben dat ook gedaan. Een van de wedstrijden wel vlot gewonnen, morgen volgt de tweede. Dus dit is vooral belangrijk voor hun eigenlijk. Bij ons natuurlijk altijd jammer dat je verliest, zeker in eigen huis. Maar ik denk ook dat wij een aantal sterke houders missen op die wedstrijd. En dat wordt een heel andere wedstrijd in de toekomst als we natuurlijk tegen elkaar gaan spelen vol sterkte. Ja, beide coaches hebben er best wel zin in, terwijl de spelers op dit moment worden voorgesteld te beginnen met bezoekers. Dit is de scheidsrechter die het vanavond allemaal in goede banen zal leiden. Paul Herbots is de man. Dit zijn de mannen van Knak Roeselare, van Emile Rousseau. Met onder meer libero Stijn de Jonker. Die opstelling kunnen we zo meteen wel eens gaan overlopen. Maar we kijken eerst naar de voorstelling van de spelers van Meene. En ook hun opstelling met dus de sterkste 6 van Radko Peris. Op de receptiehoek Gorski en Vreeken. Hoofdaanvaller is Winkelmuller. En de setter is Volgeira. Vasteland en Sinnezaal. Zij zijn de middenmannen. Nog een mooi volg op de bank. Kunnen we, als alles goed gaat, de opstelling van Roeselare er gaan bijnemen. Die ziet er zo uit. Experimenteel elftal, zo kan ik wel zeggen. Want 5 wissels in vergelijking met de wedstrijd tegen Mazeik. Veranneman, hij is de man die mag blijven staan voor de rest. Zien we Konings van de Velde, Loekind. Hij mag terug depaneren in het midden. Sander de Boveren is de setter. En Ruben van Hirtum is de receptieaanvaller van dienst. Met als libero Stijn de Jonkheer. Maar dus
Pieter Koolman op de bank, Hendrik Tuulings op de bank, ook Miguel Angel Fornes zit op de bank. Dat is het gevolg van wat blessureleed bij Knak Roeselare. Hendrik Tuulings nog aan het terugkeren van het ware knieblessure aan de patellapees. Pieter Koolman is uitgevallen tegen Mazijk aan de quadriceps. Miguel Angel Fornes heeft last van de enkel. Dus vandaar een experimenteel elftal van coach Emile Rousseau. We zullen zien hoe zij stand houden in de hel van Menen. Vorig seizoen gingen ze hier met 3-1 verliezen. Een hele mooie wedstrijd was dat toen. We gaan ervan uit dat dat vanavond opnieuw hetzelfde zal zijn. Eerste service is van Ruben van Heertum. De eerste punt komt van Julien Winkelmuller. De man die zal gezocht worden bij Menen. Hoofdaanvaller die al heel veel kon scoren in onze competitie, staat tweede in het lijstje van topschutters. Na Robert Wojcik, aanvaller van Guy Bertin, heeft al een aantal wedstrijden meer gespeeld. De hoop van Roeselare opgevangen. Winkelmuller opnieuw, opnieuw met de scoren. Menen aan het commando. In de eigen zaal, in de eigen voetbal. Die volgepakt is, dat ziet u. Ze moeten zelfs recht staan. Omdat er geen zitplaatsen meer over zijn. Receptie van Heertum. Veranneman. Hij zet Roeselare op het bord. Hij had de jongste week een heel degelijk niveau, Matthijs Veranneman. Een prima seizoen bezig. Natuurlijk voltallig aanwezig. Heel de tribune achter de spelers van Roeselare gevuld met hun supporters. Van Heertum moet overspelen. Net gered door Breken. Nieuwe punt voor de thuisploeg. Via Janusz Gorski. Dit was subliem gedaan door Anshel Breken. Niet te stoppen voor Arno van der Velde. Michael Muller met de service. Goed opgevangen door Van Heertum Kind. Stuit in het blok. Blok van onder meer Jelle Sinnesaal, de kapitein van Menen. Prima gelezen. Herhalen voor Bloekind is het geen ideale positie daar in het midden. Al drie posities gespeeld dit seizoen als opposit, als receptiehoek, wat zijn natuurlijke positie is. In de jongste weken dus als middenman. Gorski. De dekking van Heertum gaat naar Veranneman. De man die scoort voor Roeselare. Matthijs Veranneman tegen zijn ex-ploeg. Even geleden, want er zijn er wel nog een aantal bij Roeselare met een meest verleden. Onder meer Pieter Koolman, Stan de Jonkheren. En zeker ook Sander de Poveren, dat was de jongste die vertrokken is van Menen richting Roeselare. De service missen nu van Thomas Konings. We zitten al bij 5-2. Het voordeel van de thuisploeg. Alarmfase rood bij Roeselare, want Janusz Gorski aan de servicelijn. Hij doet een hele goede opslag. Wat ziet u? Sinnesaal kan het niet afmaken. Een afzwaaier net buiten. Dus is die rotatie voor Roeselare verleden tijd. Daar zullen ze goed blij mee zijn. De service van Gorski, dat is een absoluut wapen voor Menen. Voor Anneman. Sinnesaal heeft de tempoaanval prima uitgevoerd. Goede setup van Volgera. De Andorese setter van Menen. Sinnesaal met de hamer. Gebruikt zijn 2 meter daar perfect. Mag nu gaan serveren. Van Heertum vangt op. Krijgt hem ook terug van de Poveren. Niet meer aangeraakt. Vol Herbots aan. Dat lijkt me een correcte beslissing.
Konings. Goede redding van Wiki Muller. Breken. Geen kracht afgezet opnieuw Konings. Ja, die slaat hem prima binnen. Op de lijn. Goede aanval van Thomas Konings. Roeselare dat zich wat aan het herstellen is na dat krachtig begin van de thuisploeg. Breken met de score via het blok van Roeselare. Staat de 18 op het bord en zitten we al bij de eerste technische time-out van deze wedstrijd. We gaan hier mee volgen bij de ploeg die achter staat. Sander de Boveren. Loekind werd bijgespijkerd door Rousseau. Die kwam hier al in beweging met de setter van vanavond met Sander de Boveren. Voor hem dus een heel speciale wedstrijd. Tegen zijn ex-ploeggenoten. Er staan nog een aantal andere gezichten aan de andere kant. Zeven nieuwe spelers bij Menen sinds dit seizoen. Al oude bekende, dat sowieso. De service van Folgueira, dat is een speciale. Komt wel goed. Van der Velde met een punt voor Knak Roeselare. Blijft die 3 punten kloof op het bord. Het is aan de kampioen om daar iets aan te veranderen. De druk op Menen te verhogen. Van de Beer met de service van Sander de Boveren. Hij slaat hem in het net. Voor de setter van Roeselare. Hij mist de kans om dichterbij te sluipen. Dit is van deze Angel Vreken. Op Stijn de Jong keren. Goed, goede receptie van hem. Ruben van Hurten die wordt afgeblokt. Van Hirten het scoren te beletten. En zijn ploeg onder druk. 10 tegen 5. Nieuw Vreken. Brano tegen het plafond. Ja. Dat is het nadeel van deze zaal. Heel laag plafond. Dan is het balteken. Dus 11-5 en we zitten bij een eerste time-out aangegaan door Emil Rousseau. Luisteren aan de andere kant bij Janus Korske. Oké, I don't want to see that one player is behind another. Oké, okay. We are one in the other if it's set in 4 or in 2. Good, they care about tips, guys. Tips of middle of everybody, oké? Okay? We want to catch. Perfect te verstaan in deze omstandigheden, maar ik ga ervan uit dat Radko Pedis een tevreden coach is. Wil zijn spelers toch nog op een aantal punten laten focussen. Voorlopig loopt het gesmeerd voor de grensploeg. De nieuwe Rousseau iets minder. Altijd Angel Vreken aan de service. De receptie van allemaal. Geen goede setup van de Poveren. Kans voor Menen om over te nemen. Winkelmuller. Opgevangen door de Jonkheren. De Poveren moet overspelen. Winkelmuller. Kans voor Roeselare nu. Ja, goede rally. Koski. Ik denk dat hij nog buiten was. En het wordt ook zo aangegeven door Rijn en scheidsrechter. Veel scheelde het niet. Opzien.
net. Buiten. Punt voor Roeselaar, 11-6. Ze hebben nog werk voor de boek. Van Heerten. Korski. Scoort via het blok. Hier kwam daar net te laat. Voor een boost aan vertrouwen zorgen. Dat is een wapen dat ze wel eens meer kunnen uitspelen. Van de Velde. Ja, Sinnesaal. Autoritair aan het net. Perfect. Wat er moet gebeuren. De service Mikkel Mullen. Rama. Ja, dat is de go-to guy bij knap geslagen. Korski, altijd opletten geblazen dan. Ja, kijk eens. De variant. Met heel veel volk in het achterveld bij Roeselare. Maar de ruimte ligt. De Jonkheer komt er net niet meer bij. De eerste winnende opslag voor hem. Dat is er ongetwijfeld nog op dezelfde manier. Dit keer wel de Jonkheer ertussen. Konings moet overspelen. Kans voor Menen. Benutten ze ook. Ja, 16-8. We zitten al bij de tweede technische time-out van deze eerste set. Het gaat heel snel hier in Sporthal Vauban. Winkelmuller. En dan nog een ultieme poging van Heerten en Konings. Gameway. Oké, dus één, niet meer rollen. Oké, twee keer. Ja, dus goede opslag, want komt over. Twee keer we hebben lief die bal. Oké, dan de pijp. Wat was met de pijp? Waarom was hij er niet? Hou je fout, godverdomme. Ik heb dit geen excuus, hè? Hé, mannen! Zijn effecten, let's go! Hij is zo duidelijk niet tevreden. Een aantal dingen die niet lopen zoals het zou moeten. Maar ook die ruime achterstand, 16-8. Van Parkimeen. Dat gewoon heel goed staat te spelen. Nog even aangeven, dit is voor de grensploeg. De wedstrijd van het jaar natuurlijk. Tegen de grote buur uit Roeselare. Dat is de voor Janusz Gorski. Door. Goed opgevangen door Van Heerten. Konings. Hij slaat hem buiten. Een nieuwe time-out. Aan de andere kant bij Janusz Gorski. My priority is middle four now. Be ready in the hole. Be ready in the hole. My priority is middle in the top. Okay? Ja, dit is al in zijn rol van kapitein. Iedereen bij de les houden.
internationale competitie. Hier is in de zaal. Nog altijd Janusz Gorski aan de service. Opgewerkt door Matthijs Branneman. Het is punten kunnen scoren op eigen opslag. Een subtiele tik van Ansel Vreken. De dekking bij Roeselare was weg. Daar profiteert Vreken optimaal van. Tot frustratie in de ploeg van Inoruso. Vreken die daar bijna de bal op had. Kind. De eerste tempoaanval. Een succesrecept bij Roeselare. Zetten van Volguera. Ja, zo goed als foutloos. Wij menen op dit moment. Vandaar ook deze tussenstand 19-10. Bij Roeselare worden er wel fouten gemaakt. Volguera, hoge opworp. Goede service ook. Ranneman met de pipe-aanval waar Emile de Sol daar net op hamerde. Hij komt hier wel uit. Uit de rug van Arno van der Velden. Moeilijk te lezen voor het meeste blok. Sander de Povera aan de service. Van de Ponsele van top. Dat was geen goede setup voor Nico Muller. Hij blijft wel in het meeste kamp. Maar nu afgeblokt door Van der Velden. En dan een netfout gemaakt. Of een voetfout zelfs. Dat wordt aangegeven door de scheidsrechter. Die misschien was een moeilijke setup. En dan wat achter zich. Nieuwe kans van Hertum. Ja, het is gebeurd. Goed gezien. Het is wel moeilijk voor Roeselare. Het is tijd voor Antropidis om in te grijpen. Want hij vraagt zijn eerste time-out aan. En wij gaan meevolgen aan de andere kant. Nieuwe Russo. Thomas Konings, de opposite van vanavond. De bank is Hendrik Tuurlings die wat rust krijgt van de nieuwe zoek. Misschien straks nog op de vloer komt om de bakens te verzetten. Want we slaan nog altijd 7 punten in het krijt nu. 20-13. Wie kan die eerste set al ruiken? Meense blok. Meer, nummer 13, Norwine Vasteland. Vreken moet even zijn veters toebinden om deze service af te leveren. Makkelijk opgevangen door Van Herten. En dan Thomas Konings. Goed geluisterd naar zijn coach. Scorebord van Matthijs Veranneman. Johan Konings.
deficit. We gaan een reeks moeten neerzetten. De blok van Konings was goed. Het gaat ook buiten. Met het scoren voor Menen. Nog 3 punten hebben zij nodig. Deze eerste set over de streep te trekken. Vasteland mag gaan serveren. Doet dat ook van Hirten. Goede receptie. Konings langs het blok. Perfect geplaatst. Goed scoren van Thomas Konings. Tom van der Velde met zijn float service. En hij meende doen twijfelen aan de pontzelen van Kima op. En dan de pipe aan van D'Angelo Verreken. Dit seizoen al met 3-0 van Mazijk hier in eigen zaal. Zou dat zijn, moest ook Roeselaar er dit seizoen aan geloven. Dan doen ze echt mee bovenin. Ranneman. Dan laat het thuispubliek nog even op zijn honger zitten. 23-16. Service. Goeie cross. Goed opgevangen ook door Van der Potselen. Korski maakt dat werk af. We zitten bij de eerste setpunt voor de thuisploeg. Met hun ultieme wapen aan de servicelijn. Janusz Gorski. Tweede seizoen hier in Menen. Hij heeft het hier best wel naar zijn zin. Iets te veel risico in zijn service willen leggen. Eerste setpunt. Is weggewerkt. En er zijn er nog een aantal. Een stuk of 7. Brana. Goed opgevangen. Blok van Ruben van Hirten. Nummer 2 ook weggewerkt. Zou dat zijn? We zullen hier alles nog wegwerken. Dat lijkt me redelijk onwaarschijnlijk. Kwestie van eerst en vooral goed te serveren door Matthijs Veranneman. Dat doet hij wel, van de Ponsele vangt op. Setup van Folgera en de score van Julia Wichtelmuller. Derde setpunt is het goede. We zitten bij 25-18 in de eerste set. Een set die meer dan terecht richting de thuisploeg gaat. Dit is nog eens het setpunt. Score van Julien Wichtelmuller. Een sinnesaal die iedereen bij de les houdt. Even wisselen van kant. Terwijl Rousseau en De Jonkheer nog in topoverleg zijn. 25-18. Zoals de cijfers van die eerste set. 22 minuten volleybal. We gaan even kijken naar wat hoogtepunten uit die eerste set. Het is een verschroeiende start van de thuisploeg. Dit was een hele goede redding van Angel Verreken. Prima afgewerkt door Janusz Gorski van uitstand. Dit was niet makkelijk hoor. Maar de Pool zit prima in de wedstrijd. Hij had heel weinig liggen. Net als de rest van zijn ploeg. Angel Verreken klopte de 8-4 op het scorebord. Janusz Gorski had een hele goede serie aan de servicelijn. Dat resulteerde in een 16-8 voorsprong voor Menen bij de tweede technische time-out. Roeselare probeerde wel een aantal punten van Thomas Konings, maar vooral Matthijs Veranneman was de grote man bij Roeselare. Dit was uiteindelijk het derde setpunt, het goede voor de thuisploeg. 25-18. Dat zijn de duidelijke cijfers van die eerste set. Dus verdiend naar Parkie Menen gaat. Zij hebben veel minder fouten gemaakt dan Knauk Roeselare. Dat hebben de mensen hier in de voetbal ook gezien. Radko Peri zal best wel tevreden zijn met het niveau dat zijn ploeg heeft gehaald. Maar het is
afwachten of ze die lijn ook kunnen doortrekken. Ik meen dit seizoen af en toe wel wat wisselvallig. Weer vorige week tegen Marke Webis voor de beker. Toen uit Liga B. 2-0 achter gestaan, 15-18 de derde set. Uiteindelijk hebben ze toch nog naar hun kant kunnen trekken. En gaan ze door in de beker. De finales staan binnenkort op het programma. Menen neemt het daarin op. Tegen Aanslode Leuven, een dubbele confrontatie. Roeselare krijgt streekgenoot Rember Torhout over de vloer. De beker van België is voor beide ploegen uiteraard te doen. Geen langer voor het seizoen. Heel vroeg uit. Daar tegen de Amigos van Doelstop. Dus was dat ene doel al weg. Roeselare, zoals u weet, voor het seizoen de dubbel gepakt. Ook weer in finales tegen Olyko Mazeik. Zowel Menen als Roeselare dit seizoen nog maar één keer verloren. Menen deed dat in Leuven. Roeselare, zoals u weet, twee weken geleden thuis tegen Mazeik. Het eerste punt van de tweede set. Het is ook voor de thuisploeg een blok van Janusz Gorski op Arno van der Velde. Het was de Rune Vasteland, niet Janusz Gorski. Voor excuses. Voor allemaal. Tegen het net. En dan is al meteen de dubbele voorsprong voor Parky Menen. Roeselare geeft een late indruk op dit moment. Met iets meer strijd en passie in de benen van de thuisploeg. Anshul Vreeken wel nu met een opslag missen. Maar de tweede in deze wedstrijd. Van der Velde. Float service. Opgevangen door Breken. En afgemaakt door Julia Winkelmuller. Die heeft zich ook prima aangepast. Volley in Spanje. Hier in de voetsporen treden van hele goede hoofdaanvallers zoals Jolan Cox of Sardeki. Konings. De verbluren van Hendrik Turings. Winkel Müller. Te scoren, die bal belandt bij de VIP's. Receptie de Jonk heren. Die wel aan het net. Gewonnen door Loekind. Zo wordt aangegeven door de arbitrage. Sinisan gaat op het verhaal halen. Van twee punten blijft. Voor Menen door de missen van Matthijs van Alleman. Langer toen met een goede bal. Met een goede volk.
interceptie, heel gele. Heeft er perfect van heeft hem uit. Kan afwerken. Zware bijt zich nu vast. In het spoor van Menen. Nou, zit die eerste set. Al snel de thuisbroek moest laten gaan. We hebben geen antwoord kunnen verzinnen. Die aanvallen van Hansje Vreken. En van Julia Wittemuller. Ze hebben natuurlijk wel opties. Serveert, gaat naar Wittemuller. Geen goede setup. Konings. Niet langs het blok. Nieuwe kans wel voor Ruslaar. De jonkheren moeten we goed brengen. Opnieuw Konings in het blok. En dan wordt hij tot drie keer toe afgestopt. In dit geval door Julia Wittemuller. Ja, dat is niet goed voor het vertrouwen van Thomas Konings. Telkens wordt afgestopt. Dan het hoofd moet buigen. We zitten bij de eerste technische time-out. Dat is altijd even schrikken. Prima in de wedstrijd. Zoals de rest van de ploeg. Nieuwe duel tussen de lijnen bij Martin Menen. De Esther Rikberg. Van de Potsele mag al meteen in actie komen. Gorski. Goede dekking van Veranneman. Konings via het blok. Ja, schreeuwt het uit Thomas Konings. Dat komt natuurlijk door dat vorige punt. Drie keer toe niet langs het blok geraakt. Dus scoort hij via het blok. Wittemuller Muller afgeblokt. Goede dekking van Vreken. Gorski, ook hij in het blok. Nieuwe kans wel voor de vol. Goede dekking van Van Heerten. Veranneman. Via de schouder van Janusz Gorski. Daar heeft ze een blok van deze ploegman in de Ruben Vasteland. Die is de handen weggetrokken. Beweging naar links moeten maken. Roeselaar heeft de stand terug in evenwicht gebracht.
kunnen ze er ook eens overgaan, want dat zou voor het eerst zijn in deze wedstrijd. Koski van Heertum brengt hem goed te over Veranneman. Roeselaar voor het eerst op voorsprong in deze wedstrijd. Nu wel iets meer zorgen voor Radko Peris. Met die service. Gelukkig voor hem komt die bal goed voor Julien Lecomeur. Een nieuwe score laat optekenen. Volgens mij al in de dubbele cijfers. In deze wedstrijd. Vasteland. Ook Veranneman. De volgende eerste tempo. Kind kan nog redden. Senesal maakt het wel van het net. Hij ziet wat het betekent. Daniel Sinisal, de grinta spat er vanaf. Enorm geliefd hier in Menen. Deze is al zijn tiende seizoen bij de Glent Club. Een hele goede kapitein voor deze ploeg. Vasteland, een handige redding. Gorski. Goede diagonaal, maar het punt is wel voor Knap Roeselare. Alles buiten. Is niet meer aangeraakt. Jong Keren kon zich nog net wegtrekken bij die bal. Dat is het punt voor de bezoekers. Thomas Konings aan de service. Ja, net goed gered door Van der Bontzele, die terug op het veld is komen te staan. Wilton Muller met de nieuwe bom. Receptie van Heertum. Braan scoort via het blok. Het is al meer een wedstrijd. Deze tweede set. Deze set was het verschil te duidelijk, te groot tussen Menen en Roeselare. De spanning een beetje weg. Die is nu helemaal terug. Veranneman. Gorski tegen het plafond. De tweede keer dat het plafond van de Boban wil meespelen. Weer in het voordeel van Knap Roeselare. De eerste set. Vooral nu de service weer. Die had er zijn moeite mee. Hij scoort nu wel via het blok. Half 12. Benieuwd hoe dit afloopt. Nieuwe mister van Janusz Gorski. Tweede. Dat is een makkelijk punt voor de Knap Roeselare. Deze set nu toch wel een woordje wil meespelen. Hoekind. Verreken. Dan is het blok. Het net leggen. Dat liep niet zo goed af voor de mannen van Radko Peris. Roeselare is een kloof slaan in deze tweede set. Ook Verreken geserveerd op de boveren. Daar komt een vliegende Julien Winkelmuller aan. Heel mooi om te zien. Daar kwam aangestort. Geen schijn van de kans voor het blok van Roeselare. Compleet weggespeeld.
van de Velberg moet opgevangen. En dan fout. Twee keer aangeraakt. En weer voor Hermans aan. Goed moment. Wie gaat als leider de tweede technische time-out in? Berekenen. We hadden met wat moeite bij de receptie. Konings moet overspelen. Kans dus voor de thuisploeg. Gorski staat in het blok. De bal was binnen. Binnen en de 16-15 voor naar Broeselare. Wat gaan we hier nog eens zien? Ja, duidelijk. Klok van Konings van de Velde. Konings is zich aan de in de wedstrijd aan het knokken. Even meeluisteren bij Emile Rousseau. Tegenstander aan de andere kant van het net. Dat wordt nog eens gedemonstreerd door Rune Vasteland. Eerste tempo. Dit natuurlijk bij die goede receptie van Ludwig van der Ponselen. Goede set-up van Volgeira gevolgd door de hamer van Rune Vasteland. Konings in het blok. Dan nog gered door Lou Kind. Voor allemaal. Gorski kan die bal nog binnenhouden. Vasteland speelt over. Kans wel voor Roeselaar. Het gaat naar Thomas Konings. Maar hij stuit in de blok van Jelle Sinnesal. Ja, ja. Weer een terug op voorsprong. 17-16. Receptie. Gaat naar Veranneman. Nou, wordt hier goed gezien door Loekind. Prima opstelling van de jongster van Knap Roeselare vorig jaar. Bij Lillemans Aalst. De opvolger van Gert-Jan Klaas die de omgekeerde beweging heeft
gemaakt. Dus zoals al eerder aangegeven vandaag, depaneren in het midden. Hij heeft de tempo met Dylan Sinisaar. 19-17, terwijl we een wissel gaan krijgen bij de thuisploeg. Lars Mannes gaat erin komen voor Xavi Folgueira. Even gaan rusten, Lars Mannes. Komt uit Menen. Young Red Dragon. Onze man van de toekomst. Menen en het Belgische volleybal. Weer plaatsen ruimen. Folgueira. Even op de vloer gestaan. Van de best wel krachtig. Brandeman. Goede service. Goede receptie ook van Gorski. Wikkel Müller. Scoort via blok. Nou ja, ze voelen dat deze set ook naar hun kant. Aan het kantelen is. Breek eruit voor Joop Verkruijsen. Ook even rust. Breken. De bal was even gespeeld. Verspieren met Variant. Dat loopt goed af. Dat is een absoluut wapen voor de thuisploeg. Janusz Gorski. Veel volk in het achterveld. Dan doet hij het met veel precisie en gevoel. Aangevraagd door Emile Rousseau. Maar hij moet ingrijpen natuurlijk. Want Rousselaar is ook deze tweede set. Je ziet deze tweede set ook door de handen met deze set gevallen. Dat is al vijf. Dat is een variatie waar ze weten. Voilà, we zijn daar niet goed. Hè? En dat is iets om training om veel meer aandacht te geven. Drie pijlen op drie pijlen. Oké. Dus... Die services opvangen. Vandaag is van Janusz Gorski. Maar in de toekomst zullen ze er nog te verwerken krijgen. Hier in de Champions League. Die begint in december. Uiteraard ook te volgen bij ons bij Play Sports. Ja, een ace en een missen. Tussen de lijnen bij de thuisploeg. Basis 6 van Radko Peris. Kind serveert ook van de Ponsele die stabiel staat in receptie. Sinisaar komt net niet goed genoeg bij die bal. Van Hirtum met de score. Dat kan nog alle kanten op natuurlijk. Heeft weer een time-out aangevraagd door Radko Peris. Okay, good. I don't care about my... No, if it's like a situation when yellow, there is no fix. You see that yellow come. Go outside, take care about this. Okay, go with the ball. Now to do play-by-play. Slot van deze tweede set. Nou, benieuwd wie hier aan het langste eind trekt. Van alle kanten op. We krijgen de beste kaarten in het kamp van Menen. Dat is de voorsprong minimaal natuurlijk met 21-20. De supporters zijn al sinds al de winnaar van vanavond. Gepresenteerd wordt. Kans voor Rousselaar om gelijk te maken. Sinisaar zat erbij. Nieuwe kans van Hirtum. Folgueira. Wikkel Müller kan die bal nog binnenhouden. Wordt nog overgespeeld, maar buiten. Ja, de inspanningen van Menen te spijt. Stand is wel druk in evenwicht. Dit was prima gedaan door Wikkel Müller.
vervolg was minder goed. Breken. Weer allemaal met één hand. Van Erte. Goed gered door Gorski. Breken moet van ver. Dat is een goede bal. Winkelmuller in het blok. Nou al met het goede scoren. Ener blijft aan het commando. De rallies worden intens, worden langer. Hij is op het scherp van de snee nu. Sinistaal slaat hem buiten. Niet succesvol aan de servicelijn. Dat weet hij zelf ook. Het is een makkelijk punt weggegeven. Voor de thuisboek 22-22. De Povere. Lieve de netrad gelikt. Wel erover. En als je het reken doet net hetzelfde. En met de score. Dus 23-22. Via Arno van der Velde. Ja, wie Folgera nu aan de service. Is voor de float. Van Eerten vangt op van der Velde. Eerste tempo. Als u mij vraagt wie deze set gaat winnen, wel. Ik weet het niet. Het is... onmogelijk te voorspellen. Zie aan de kant het dubbeltje valt. Met de service. Rieke is nu de man die gezocht wordt bij de thuisploeg. Mansel Verrieke. Nog zo'n clubmonument. Prima langs voor Anneman. Menen dus. Opzetpunt in deze tweede set. Service van Eerten vangt op. Vrama. Kans voor de thuisploeg om het af te maken. Vasteland stuit in het blok van Abel van der Velde. Wat een suspense hier op het einde van de tweede set. Arno van der Velde koelbloedig als altijd. Ja, fantastisch blok. Vasteland. Dus 24-24. Pieter Koolman. Kijk eens. Wat minuten gegund tegen zijn ex-ploeg. Zij dus al voorhand. Heeft wat last aan de quadriceps. Maakt zich op voor de service. Als een wapen. Serveert op Gorski. Krijgt hem op terug, Janusz Gorski. De cover naar Veranneman. Het is dit keer setpunt voor Graaf Roeselare. Op de klok van Mikkel Muller en Vasteland. Gaat buiten. Timeout aangevraagd door Radko Penis bij een setpunt voor Knaak Roeselaar. Lieve tempo van de thuis van de bezoekers spreken. Die heeft ook Friska nog al gezien. Aanwijzingen voor zijn jongsters. Voor Thomas Konings en Loek Kind. Kunnen ze de tweede set over de streep trekken naar Roeselaar. Service is alleszins voor Pieter Koolman. Eens opmaken. Voor het eerste setpunt van Roeselaar in deze wedstrijd. Op Gorski geserveerd. Van de Pontzelik met de redding. Gorski met de score. Staat die bal daar in de brievenbus. Tussen blok en net. Dus ze hebben goed weggewerkt. Komen we terug af. Voorraad van de bel. Zoals gezegd niet helemaal topfit. Dus... te serveren. Kijken naar de opslag van Vasteland. Van Hutten vangt op.
Konings. Wordt via het blok. Jelles in de zaal. Tweede setpunt, knap Roeselaar. We kunnen nog even doorgaan natuurlijk. Je weet het, 2 punten verschil moet er zijn. Als Elkom beurt blijven scoren. Ja, nog even zitten natuurlijk. Konings. Altijd weer op Gorski. Winkelmuller. Tweede setpunt van Roeselaar weggewerkt. Service op de Jonkheren. Veranneman. Dekking van de Jonkheren opnieuw. Opnieuw Veranneman gezocht. Van de Pontzelen. Niet helemaal zuiver. Gorski moet dus overspelen. Altijd weer Veranneman. Een goede diagonaal van Matthijs Veranneman. Roeselaar knokt zich naar zetpunt nummer 3. Serveren. Er altijd wel wat risico in. Wat gaat hij nu doen? Gaat hij zich wat inhouden? Gewoon vol doorgaan. Gaat er vol voor. Opverrekening, die vangt er wel goed op. Winkelmuller in het net. En dus is de tweede set voor Roeselaar. Ja, ja, 26, 28. In een set die vol stond van de spanning. Roeselaar dat er terug 1-1 van maakt en zich helemaal terug in de wedstrijd heeft geknokt, zo moet ik het zeggen. Want die eerste set, dat weet u, was niet op het niveau van de kampioen. 26, 18, 28, 30 minuten. We zijn er dus nog even bij. Want er moeten 3 sets gewonnen worden natuurlijk. We gaan even kijken naar wat hoogtepunten uit die tweede set. En er waren er wel wat. Het was een eerste blok van Rune Vasteland op Arno van der Velde. Maar hij zou later nog een koekje van eigen deeg krijgen bij 24-24. Van Hirtum zat goed in die tweede set. Werd vaak gezocht en gevonden. Maar je ziet het aan de stand, het ging goed gelijk op. Niet zoals in die eerste set. Waarin men een constant kloof van 5, 6, 7, 8 punten had. Roeselaar kwam zelfs halfweg de tweede set voor het eerst op voorsprong in deze wedstrijd. Kon ook niet beletten dat men zich naar een setpunt knokte. Hier, dit was het koekje van eigen deeg. Arno van der Velde die Rune Vasteland afloopt. Uiteindelijk. 3 setpunten. Als er dit de slechte bal op Julien Winkel.
dat ze op drie fronten willen meestrijden voor de prijzen. En binnenkort komt er die loodzware Champions League campagne nog bij. Dan zullen ze iedereen nodig hebben. Het over kan nog redden. Van Hutten moet overspelen, maar dat lukt hem niet. Oh, wat risico in zijn toets leggen. In de net. Hier is al meteen de dubbele voorsprong voor Kwaki Mede. Senesal nog even die hamer boven halen. Koning is een beetje in de problemen in het begin van deze derde set. Er moeilijk langs. Altijd Rune vasteland. Brannema. Goed tegenschat door de jonkheren. Buiten vallen. En zo Roeselaar het dus ook op het bord in deze derde set. Redding van de Poncele, dan de vliegende Ancho Verreken. Van achter de 3 meter lijn. Goede pipe aanval. Thank you.
Morris sluipt dichter. Voor allemaal. Goede service. Rekenen met de goede diagonaal. Dat is 8-4. Dat betekent de eerste technische time-out in deze derde set. Die kunnen we meevolgen. Radko Peris en zijn parkie mee. Druk blijven zetten, hoorde ik Sinisaal nog zeggen. De Roussaar in een houtgreep. De kwestie om het niet te laten ontsnappen. De boodschap van de kapitein van Menen. Peris, ah, er zit vuur in zijn ogen. Hij is zo gretig om deze wedstrijd aan zijn hand te zetten. Voorlopig alles onder controle. Ik denk dat ze een hard overuur aan het maken is. Serieus aan het tikken is deze wedstrijd. Heel intensief aan het coachen langs de lijn. En voorlopig levert het ook op. Een fout van Van Hirten. Een protest bij Knak Roeselare. Zo'n sfeer met de volleyballen, dat doe je niet elke dag natuurlijk. Afzwaaien van Rune Vasteland. Die bal niet helemaal vol. Het is 11-6. Maar een pakwerk voor de boek. Zeker als ze dit soort opslagen blijven afleveren. Broekind is de dader. En even nog gaan zitten. Dubbele voorsprong. Voor Menen. 12 tegen 6. Volgera. Met zijn speciale opslag weer. Iets meer afval nu in het spel bij beide ploegen. Servicelijn. Iets minder hoogstaande rallies zoals op het einde van set 2. De poveren. Hij deelt in de malaise. Zo schuiven we op naar 13-7. Zo verreken. Er wel over.
niet langs het blok, mag nog eens proberen. Hij doet het subtiel. Prima gekeken door Thomas Konings. Nogmaals net iets te vroeg gelukt in. Moeten we een goeie zijn. Maar dat is het niet. En dan zal de komende week iets meer getraind worden op services. Kijk nou, Kruislaar, daar mag je van op aan. Zowel receptie als opslagen zelf. En nu al net te veel missers laten optekenen. De jongheren houdt die bal nog binnen. Had niet gemoeten, dacht ik. Branneman zorgt uiteindelijk wel voor de score. En de knakkers waren. En dan natuurlijk het zekere voor het onzekere. We krijgen Miguel Fornes voor het eerst in deze wedstrijd. Dat is aan het terugkeren van een enkel blessure. En Lou Kind moet even op de bank gaan plaatsnemen. Het is echt wel een middenman. Ze die ze wel kunnen gebruiken. Roeselare. Nou, dat was het blok al meteen. Op de baten. Ik ben blij dat ik hem er goed tussen. Serveren nu. De receptie die ook weer van Heertum achter de 3-meterlijn. Een nieuw opbouwen. Fornes raakt er ook niet door. Senesal wel. Senesal met de score. 16-9. Technische timeout nummer 2. Een serieuze voorsprong al voor Park Imene. 7 punten. Laat ze dit niet meer glippen, maar goed. Het kan allemaal nog. We gaan even meeluisteren bij Emilio als we iets kunnen verstaan door de competitie in het voetbalvoetbal. Heel moeilijk. Als alles en iedereen hier gaat dansen. Bij een 6-9 voorsprong voor de thuisploeg. Het zijn fantastische beelden om te zien. Een kleine flashback ook naar vorig jaar, vorig seizoen. Toen stond de voetbal hier ook op de kop. Ja, de eerste Mexico Wave rolt al door de zaal. Roeselaren doen ook mee. Dan was het niet met het volle enthousiasme van de thuisploeg. Fornes met zijn eerste punt. Linker enkel goed ingetipt. Om erger te voorkomen. Ja, prima geplaatst. Goede diagonaal van Janusz Korski. Mag opmaken voor weer zo'n fantastische service. Goede receptie die omgeren. En dan eerste tempo. Gespeeld door de pogende Fornes. Daar deed. De boom van Gorski opvangen. Ramon. De misser. Wat is het verschil tussen Mene en Roeselaar in deze derde set? Dan de
opstapmissers aan de kant van de bezoekers is net iets te hoog. Puntenploeg. Opnieuw Fornes. Ah, die hamert ze vrolijk binnen. Dus vasteland en breken. Maar lang het gat. Protest aan de kant van Ruslan. Ik zet die bal in de hoekbal buiten. Dan wordt de lijnrechter uiteraard geviseerd. Dat gaan we hier nog eens zien. Fornes staat er net voor. En op mijn positie is de bal ook degelijk buiten. Maar goed, het punt is wel voor Menen. 19-12. En de velde nu. Niet door. Van Heerten wint het aan het net. En dan gaat zijn poging net buiten. En dus 20-12. Meen op weg naar hun tweede setwinst van deze wedstrijd. Time out aangevraagd door Emil Russo. Terwijl de Mexico Wave hier nog eens door de voetbal rolt. En hij gaat meevolgen bij Rad Koperis. Koperis. De ploeg heeft alles onder controle. 20-12. Fritz is natuurlijk ook in de voetbal. Ze voelen zich al zeker in deze derde set. Davy Volgueira. Plaatsbal. Daar hebben ze moeite mee. Breken. Kan het niet afmaken. Van Heerten. Opgevangen door Hoski. Die bal terugvraagt van achter de 3-meterlijn, maar hem ver buiten slaat. De coach had agressiviteit gevraagd aan dat Koperis. Even gedemonstreerd door deze Hoski. Zond agressief, de bal aangevallen. Goede service de pover nu. Eerste tempo, Rune Vasteland. Nou, dat was nog die aanwijzingen van... Penis op het einde voor Volgueira. Dan maar door het midden. Goed opgevolgd door de setter. 21-13. Dan opnieuw richting setpunten. Van de velden. Tussenstand.
Echteland mag serveren. Opgevangen door Veranneman. Krijgt hem ook terug. Hij zorgt nog eens voor een score voor Knaproeselaar. Eerste setpunt weggewerkt. En intussen ook nog Pieter Koolman. Punten voor Park Jimene. Deze 24-14 tussenstand. Vasteland mag serveren. Opgevangen door Veranneman. Krijgt hem ook terug. Hij zorgt nog eens voor een score voor Knaproeselaar. Eerste setpunt weggewerkt. En intussen ook nog Pieter Koolman. Duidelijke cijfers. 25-15. De Slaar ook in deze set geen voet aan grond kunnen zetten op Meense bodem. Goeie voor Menen. Zo staan zij. Op een 2-1 voorsprong in deze wedstrijd. Roeselaren zal alle zeilen mogen bijzetten. 3-1 kan winnen. Krijgen ze 3 punten bij. Brengen ze naar de derde plaats. Dan over Maasijk. Komen ze op 1 punt van het leidersduo. Roeselaren en Aalst. Op 15. Ja, als er al een wedstrijd minder gespeeld dan de Roeselaren. Dus de leider. Rick heeft de vierde set op gang geslagen. Maar hij heeft het eerste punt dit keer voor Roeselaren. Dat is de eerste keer in deze wedstrijd dat bezoekers op voorsprong komen. Uiteraard op scherp gesteld worden, gesteld zijn. In de Roussel. Nou, het mogen duidelijk zijn. Voorsprong.
bal een eerste keer door. Skorski. Zet nog met de voet. Van Almaat kan die bal nog hoger spelen. Wel een nieuwe kans menen. Korski. Van Hirten nog met redding. Die mocht niet baten. Nou, goede vloek er tegenaan. Van Hirten. Voorsprong 2-1. Minimum. Voor allemaal. Dan maar via Folguera en het plafond. Hij staat wel weer in het begin van de vierde set, Matthijs voor allemaal. Zat natuurlijk. Fornes, onorthodox. Maar ik ben een derde. Ah, goed blok van Veraneman op Wilco Müller. Maar oh, in buiten. Van dit keer. Heel goed pak erin bij Menen voor de service van Veraneman. Ja, eenmansblok. Er is niet genoeg om Wilco Müller af te stoppen. Hij varieert goed vanavond. Regelmatig voor de diagonaal, maar vanavond ook heel vaak rechtdoor. Het is toch voorbereid bij Roeselare. Moeilijk om het blok in te schatten dan. Dit was wel een goed blok. Korski. Over de redding van De Pool. Van Hirten. De handen van Jelle Sinnesaal. Set nummer 2. We houden de gelijke tred. Een snelle voorsprong voor de thuisploeg dit keer. Korski. Dan maar even aangevlogen. Goeie pijpaanval. Dat is ook gewoon een hele goede ploeg. Nog heel veel toppers het vuur aan de schenen leggen. Duidelijk zijn. Ook Lindemans Aalst moet nog hier op bezoek komen. Bal van Konings. Niet goed geraakt. Een afzwaaier van de jongste. Even mag gaan rusten. In zijn plaats dus Luke Kind. Die is uitgespeeld. Receptiehoekaanvaller, daar komt hij al een eerste keer. Met één prijs. Op van Marcel Vreek, de spijt. Goeie diepe diagonaal van Luke Kind. Dus 6-5. Altijd punt in het krijt. De koveren. De service afgemaakt door Kind aan het net. Nou ja, dat is het.
druk. Salade zal moeten leggen, zal moeten blijven leggen. Meenen te ontwrichten. Van service te kopen. Ah, herhaalt het nog eens. Voor de setup opnieuw Kind aangespeeld. De Jonkheren, goede redding. Blok van der Velde te laat. Op Charlie Volguera. Die we willen zien. Volguera bij 7-6. De technische time-out is in zicht. Paast hem richting Van Heerden. Van der Velde heeft de tempo opgevangen voor Reken. Slechte toets. Wel een goed blok van Wico Muller. Bal gaat buiten. 7-7. Prima uitgevoerd door Roeselare. Je zag ook Stijn de Jong keren naar die bal glijden. Fantastische inspanning nog. Het was dus niet nodig. 7-7. Ruben van Heerden. Met het weer op Janus Schorske. Nico Muller. Die is on fire. Die laat heel weinig liggen. Zij van aan de servicelijn. 8-7 in het voordeel van de thuisploeg. En alweer spanning en strijd in set nummer 4. Wij gaan even mee luisteren bij Emil Russo. En het gaat dus zo. Oké. Position 2. First and ball. That's for you, hè? Position 4. That's a 3. The 3 rotation. Also sometimes the middle block, okay, we put this guy a little bit inside, okay? We put the B2 we board inside. And we have also sometimes to do this with the middle blocker, okay? Come on, that's the Alex. Let's go! Aanwijzingen voor Miguel Angel Fornes. Zo is het middenblok aan het bijstellen. Die mensen er best wel zin in hebben. Dit sporthal Boban helemaal volgepakt. Voor deze West-Vlaamse derby. 8-7 en Angel Vreken aan de service line. Voor allemaal. Als wel de hele set aan het huis scoren. Camera.
zonder schade. Cameraman aan de camera, cameraman van het lichaam van Blair. Een goede service. Korski. Nieuw binnen de lijnen geplaatst. Die staat op scherp hoor. Zie het aan zijn ogen. Opperste concentratie. Dat is al zelf Koperis. Goede druk van Gorski met zijn service. En Koumoulin slaat hem buiten. Dit was een kans voor Menen om een kloof op te bouwen. Met de receptie altijd weer Minko Müller gezocht. Verreken. En ja, die heeft ook klasse in zijn armen. Wordt daar even gedemonstreerd. Kind zat er wel nog even tussen. Van de Velde. Net niet goed genoeg. Goeie service. Van de Poveren. En was in het einde van set 3. Veel druk met zijn opslagen. Kijk eens aan. Twee aces op rij van Sander de Poveren. Dat betekent de time-out voor Radko Peris en Menen. Om het ritme van de Poveren te breken. En die zit wel in de opslagflow, zo mag je wel stellen. We gaan even meeluisteren bij de coach van Menen. Heel goed, Manu. Chapeau. Wat interval, Pita. Hij komt hier dan, oké? Oké. So that is important. Father, hey, we have lots of possibility to take the points. We are not hanging in process. So like that, we play, they come, we play, and they go up. Okay? On, so we must be up. Nou pept de mannen nog wat op. Ik had het gevoel dat er met iets minder beleving in zat bij zijn ploeg. De Poveren gaat voor 3 op 3. Dit keer wordt zijn service opgevangen door Verreken. En dan is Korski die de bal buiten slaat. De Russelaar met een serieuze tussenspurt. En nu vooral de bezoekende supporters die de sfeer bepalen in de voetbal. Ja, de Poveren kon niet blijven duren, zeker. De jongster van Solare. Vooral met de pijpaanval opgevangen wordt. Verreken door het Diablok. Ene heeft die kloof. Bijna gedicht. 15-15. Volgera. Altijd weer op Van Herten. Kopt dan uit met een goede diagonaal. Nu zitten we bij 14-16. En technische time-out nummer 2 in deze vierde set. Tussen Menen en Russelaren. Time-out die gaan we hier volgen bij de bezoekers. Ja.
draait wel beter nu in de vierde set. Waar ze in de beginfase van deze wedstrijd net iets meer verlaten waren. Het staat er nu toch ook vuur in de ogen bij de zes op de vloer bij Nathu Solare. Koperis is nog aan het doseren. Paul Herbos heeft gefloten. Deze technische time-out is achter de rug. We kunnen ons concentreren op het slot van set nummer 4. Met Ruben van Heerten aan de opslag. In opperste concentratie. Om een goede af te leveren. Vasteland. Eerste tempo kwam er niet uit, maar scoort wel via het blok. Van Menen krijgen. Ah, subtiele plaatsbal van de Velde. Even sportieve revanche pakken. De plaatsbal daarnet. Dan wil Pieter Koolman even op de vloer krijgen om te serveren. Want spelen mocht hij niet doen van zijn coach. Dat mag wel van Emile Rousseau. Net niet tegen de plafond. En dus kans voor de Menen. Een populaire penalty. Goeie set-up van Folguera. Moeilijk te lezen door het Russelaanse blok. Er is ruimte voor Julien Wicomulair. Dat ook af te wijden. Vasteland. De Kovre zet het naar de buitenkant, maar dat hadden ze bij Menen gelezen. Roski en Sinisaal. De samenwerkende vennootschap. Broek heeft af te blokken. Vooral Janusz Roski. Dan terug in evenwicht. 17-17. Plaatsen. Hij is niet bestand tegen de hele goede diagonaal van Julien Wicomulair. Nog even kijken. Fantastisch afgewerkt. Voelt het geloof groeien dat het wel eens zou kunnen lukken. Dan is dit heel spijtig. Slagmister van Rune Vasteland. Makkelijk punt dus voor Knak Roeselare. Kind. Goed diep teruggehaald door Folguera. Rico Muller, de jonkheren van top. Goeie rally dit. Goed kind. Niet vol doorgeslagen en dat is de juiste keuze gebleken. Dat hadden ze niet doorzien bij Menen. De prima geplaatst van de opzetting kwam net een fractie te laat. Om goed onder controle te krijgen. Dus een nieuwe voorsprong voor Roeselare nu. Sinisaal. Slaat hem binnen. Door Stijn de Jonkheren. De werk wordt aangegeven door Paul Herbos. Moeilijk te zien op de beelden. Het gevolg is wel 19-19. Wim Miller aan de service. Dat zorgt altijd voor druk. Maar dat heeft u kunnen zien, Janusz Roski. Sterk aan het net. Nou, de voetbal gaat nog eens dansen.
service. De Povere, dat was moeilijk natuurlijk. En dan staat Vraneman op het blok van Lars Marris, die er is ingekomen. Mijn vader en moeder zijn grote supporters van Parkimeen. Ze zitten ongetwijfeld in de zaal. Ze zullen dit ook wel gezien hebben. Lars Marris. Kind aan huis hier bij Parkimeen. 21-19 de voorsprong. En de time-out aangevraagd door Remo Russo. Dat zijn Russelaren. Twee punten in het krijt. Het is op dit moment onmogelijk om maar iets te verstaan wat Radko Peris probeert te doseren aan zijn troepen. De Mexican Wave rolt opnieuw van de tribunes hier in de Vauban. De helft van Meende maakt zijn naam meer dan waar, ook vanavond. De Cumulaire met een serieuze misser, ver buiten geslagen. 20-20, het enthousiasme een beetje getemperd. Is het aan die van Ruslan om wat lawaai te produceren. Een moeilijke receptie. Winkel Mulair moet overspelen. Kans dus voor Roeselare. Van Eertum wordt eruit gepikt. En dat is een goede keuze van Sander de Povere. Van Eertum werd het af. 21-21. Nieuwe time-out nu. Aangevraagd door Radko Peris. Slag om slinger nu. Natuurlijk in de eindfase van de vierde set. Dan is er meer uit bij Murito. Vooral Sander de Povere. Die was de privé les krijgt. Inderdaad, als je ooit de verplaatsing maakt naar Meene om een wedstrijd volleybal mee te tikken, breng dan zeker oordoppen mee, want dat is zeker te gebruiken. Korski. 22-21. Nog drie punten. Dan heeft Meene nodig. Dan op de kalf van Roeselare. Kunnen pakken. Die van Mazeik hebben ze al. Opvangen door de Jonker. Eerste tempo gespeeld met Fornes. De vuistbal. Degelijk binnen. Krijgt nog wat laatste aanwijzingen voor Rousseau, waar hij die bal moet spelen. Dat weer Janusz Korski die de receptie moet verzorgen. Lukic raakt hier door, jawel. Hij maakt er 22-23 van. Break it.
22. Wie versiert een eerste setpunt? Ik wil zelfs een matchpunt. In het geval van Mene. Van de Velde. Maakt het niet af. De Kruijsen vangt op. Kans voor Winkel Muller. De Jonkheren. Kind. Dat was een moeilijke setup van de Poveren. Kans opnieuw voor Winkel Muller. Stuit in het blok. Maar daar is ook vasteland. Blijft maar duren. Vrammeman. Korski met de redding. Sinnesal brengt hem niet goed. Winkel Muller moet overspelen. Nieuwe kans. Moet naar Kroeselare. Lukit. Hij maakt het af. Het is een setpunt voor Nac Kroeselare. 23-24. Maar ze hebben er moeten voor knokken. Fantastische rally. Jammer dat we niet het hele punt kunnen herhalen. We staan al opnieuw klaar voor de service van Sander de Povere. Maar het is altijd gevaarlijk, dat weten we van het begin van de wedstrijd. In deze set, liever gezegd. Daar is de Povere. En buiten. Vol risico. De eerste setpunt weggewerkt. Dezelfde vraag, matchpunt of setpunt? Gabi Folgueira. En heeft hem van Gok. De Poveren moeten hem goed brengen nu. Korski, goede dekking. Winkel Muller in de brievenbus. En dus matchpunt voor Parky Mene. Het eerste. Timeout aangevraagd door Emile Rousseau. We moeten nog even wachten op de ontknoping, de eventuele ontknoping. Van der Velde. Nieuwe kans voor Roeselare. Opnieuw Van der Velde. Die bal is niet meer te halen voor Janusz Korski. Eerste matchpunt weggewerkt. Natuurlijk
met het nieuwe play-off systeem maakt iedereen nog een kans. En dit zal vooral heel veel deugd doen bij de thuisploeg. Want zij hebben geknokt en hebben gewoon een hele goede wedstrijd gespeeld. Iedereen wordt bedankt natuurlijk. Ook de meegereisde supporters van Roeselare. Dat zijn vooral de mannen van Menen die een feestje zullen mogen bouwen. Ik ga ervan uit dat dat tot in de late uurtjes zal duren. Hier in de sporthal voetbal. Als hij vanavond niets meer te doen heeft, kom gerust nog eens langs. En het zal ongetwijfeld plezant worden. Wel de Sinnesal. De kapitein van Menen. Mag de gezangen gaan leiden. Hij mag beginnen nagenieten. Van deze zeven de supporters. We worden bedankt op deze manier. Hij heeft geknokt en gewoon heel goed gespeeld. De Van Roeselare trekken al richting Catacombe. De spelers van Menen zullen ongetwijfeld een leuke feestdag tegemoet gaan. Maar mag er van op aan. We kunnen nog even kijken naar hoe deze wedstrijd is afgelopen. Arno van der Velde raakt er in eerste instantie niet door. Winkel Muller, hij scoort wel. Zoals de hele wedstrijd door, niet af te stoppen de Fransman. Een van de bezielers van de zege van Parc Menen. 3-1 gewonnen dus tegen de kampioen. Dat wordt op deze manier gevierd. U ziet nog even de cijfers, 25-18 in de eerste set, 26-28 in de tweede set voor Roeselare dan. Maar dan 25-15 voor Menen en 27-25 voor Menen. We hebben een heel mooi volleybal gezien, we hebben ervan genoten. En uiteindelijk is het de thuisploeg die aan het langste eind heeft getrokken. Ik denk dat we op deze beelden ook afscheid kunnen nemen. Ik hoop dat... Nee, we moeten nog eerst even de pancartes erbij halen natuurlijk. De boekhouding moet kloppen. Even de volgende speeldag overlopen. Dat begint met Amigo Soersel tegen Haaslo de Leuven. En wij zenden Aalst tegen Mazeik uit. Dat is ook een hele leuke pot volleybal. Op zondag zijn er dan nog Warem tegen Gent en Guibertin tegen Menen. En Arco Roeselare mag even bekomen van deze nederlaag. Wij zijn bij in de competitie. Voilà, dan kunnen we op deze beelden afscheid nemen. Ik hoop dat u ervan genoten heeft van deze wedstrijd. Het was heel intens, heel spannend en met heel veel ambiance hier in Sporthal Vauban. Geniet nog van uw avond. En wat mij betreft tot heel binnenkort bij PlaySports. Tot dan.